een mooie figuur. Ja, schaffelen. Meestal maar een bed zijn. Hendrik van der Valk van 99 jaar wie een van de meesten die een stempel uitdelen mocht om de koninklijke familie op de route in Dokkum. Het koningshuis zie alle keer een stempelkaart op de boeze, liek als bij de Overstedentocht. Doet van der Valk de koning zeg, wie er een bijzondere eerste gedachte. Voor 100 kilo. Dat wie jouw eerste gedachte? Nou, dat zo wat, ja. Hier een envelopje bij mij en daar zit dus mijn kaart in dat ik mij de Alstedentaat ried. Dus daar staan alle stempels op. En van der Valk de hoop dat er daar een stempel in krijgen zou van de koning. En dat het net lukt. Nou, dat hindert ik denk dat het net lukt. Dus, nou, meer daar richting, nou, mijn kennissen kreeg ik vertellen hoe ze ben ik eruit. En ik een stempeltje van de koninkrijk. Zelfs hadden de Overstedentocht rieden, dus daarom vonden het prachtig dat een jonker de iersbaan stier om de stempels uit te delen. En of de koning het nog een beetje koe neffens van de Valk? Nou ja, hij kwam fruit. Hij kon het nog wel. Maar wel ik zo'n prachtig dat die baan even daar op dartelen, kan ik wel zeggen. De stempeluitdeler kreeg na de Kuier Overstedentocht in 1998 het Overstedenbrevet. Nou, die krijg je ook bij geval dat je om rijden hebben. Dus dat weer in 56. En dat je dan fietst hebben. En dat je daar rond hebben. Er waren een tal mensen die het wat spannend vonden, omdat meneer Hast 100 jaar werd, maar de meeste mensen vonden het prachtig en konden hem op de televisie waarom. Die bellen op te zien van geweldig, geweldig, geweldig dat ik dan mij heb. Dat bij de koningstier. Nou ja, dat is eens van. Hij kent wel besteden, maar een aanval. Maar dan mag je dat steun net te denken. Achteraf zocht meneer Van der Valk waarom op een prachtige dag en is blij dat er de koning en zijn familie moeten had. Geweldig dat nou weer in het vermidden van mensen die in het verschrikbed zijn. En dat elke hier achter stuurt. Ja, we zijn een beetje ja.